Kimpen. Louise. Dat heb je al 100 keer gehoord, denk ik, toch? 1000 keer. Maar lang geleden voor het laatst. Dus... Louise Broekhuizen. Ja, zo ben je? Ja. Het eerste gedicht, ik kom uit het oosten, maar het eerste gedicht speelt zich af in de stad Schouwburg, hier vlakbij. Voorstelling van de Storm van Shakespeare, oktober 1969, actie Tomaat. Over de ruggen. Alles moest anders en wel nu. Want ieder woord van achter veilig voetlicht kon beschouwd als leugen. Zeker, hun spel had 1000 keer dwars door de ziel gesneden, maar dat was gisteren. Vandaag waren de goden hoog nodig aan onttroning toe. Wie werpt als eerste de tomaat? Zakken scheuren, handen graaien, het vruchtvlees van de overmoed spat rond, tot de planken bloeden en het sijpelt door de kieren. Blazen trompetten, actie geslaagd. Dan schuift er stilte door de zaal. De hertog heeft zich afgedraaid. Zijn rug, die van een frontsoldaat door vijandig vuur geraakt. Hoe één gebaar de euforie verjaagt, een heldendaad laat kantelen. Van de restanten eten ze 's avonds beklemd de bittere soep. Een gedicht over schrijven, kamer. Wat hem behaagt, of anderszins riekt naar comfort, zet hij bij het groffe. Geen tafel die geen klank wordt, geen stoel die niet tot schrappen daagt, geen bed tenzij met spijkers uitgerust. Het woord dat overleeft, keert zijn paleizen binnenste buiten. En als derde, conclusies. Van wat mij verontrust, lees ik de helft, negeer de conclusie, sluit mijn oren voor de stem van mijn vader, die zich na de oorlog door wederopbouw nog vredesakkoord liet bedotten. Geen volk krijgt de geest terug in de fles. Want hardhorend of blind, op mijn trommelvlies bonkt meer en meer zijn gelijk. Nu van de fles geen scherf zich laat vinden, de vaandels herrijzen, van suspecte leuzen het stof wordt geblazen. Met de intocht van de conclusies op handen komen wij voor het fluiten van kogels onafwendbaar binnen bereik. Dank u wel. Louise Broekhuizen.